Goed, u zegt er is geen dynamiek, maar ondertussen kopen ze 5 ijsjes aan. Hè? Ja, dat kan, maar... dat kan van Gent. Dat is nu... Ja, maar dat kan van uw museum ja, van Gent maar niet gezegd dat worden. Dat stemt nu werkelijk overeen met de ironie die wij ook kennen in België. Hè? Dat is zo ironisch dat het maar zijn kan. Waar aan de ene kant een meesterwerk van Chagall en van Picasso gaan verhuren. Aan de andere kant slechte werken aankopen van een goed minister. Dat is werkelijk totale ironie, nietwaar? Dat is alleen maar in België mogelijk. Meneer Rijskes, slechte werken aankomen van een goed minister. Och, kijk. Van Gogh had ook weinig waardering tijdens zijn leven, hè?